Goedemorgen allemaal, van harte welkom op de eerste fokdag van dit jaar. En die wordt gehouden in Zeeland, in Nisse, op de locatie van de rijvereniging al hier. We hebben vandaag 19 veulens om te keuren, 1 enter, 5 merries voor opname in het stamboek, 2 merries voor graadverhoging en 3 stermerries. En we gaan deze dag beginnen met nummer 1, is een hengstveulen. Ik keur hier vandaag met mijn collega's Wil Thijssen en Willem Sonnema. En dan gaan we starten met veulen nummer 1. Veel kijkplezier. Ja, kan het tegelijk de volgende keer? Okay. Uitslag van veulen nummer 1. Een veulen met voldoende ras die iets meer ontwikkeld kan zijn. Wel een veulen met een mooie lange hals. Is iets gezonken in de bovenlijn. Heeft een voldoende lang kruis. Veulen met heel fijn beenwerk, ook droog beenwerk. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. Dit veulen waardeert zich in beweging op. Het laat een mooie vlotte stap zien. Met een correct voorbeenafloop. In draf draaft hij voldoende opwaarts met een voldoende goed achterbeengebruik en laat veel souplesse zien in draf. Dit veulen krijgt een tweede premie.
Uitslag van veulen nummer 2, Storm. Veulen met voldoende ras, met veel front, ook een verticale hals, die toch in zijn hoofd-hals-aansluiting wel iets lichter kan. Veulen is qua bouw iets gerekt, wel met een voldoende gesloten bovenlijn. Het beenwerk is fijn en droog, wel met een iets gehoekt achterbeen. In stappen laat dit veulen voldoende activiteit zien. Zou in stappen het voorbeen iets ruimer kunnen wegzetten. Veulen draaft met een goede houding, ook met een voldoende achterbeengebruik. Dit veulen krijgt een tweede premie. Dames en heren, vriendelijk verzoek om de uitwerping van de paarden meteen op de kruiwagens te deponeren. Wij hebben op het laatste moment hier van deze locatie gebruik mogen maken. En wij hebben afgesproken dat we het netjes achter zullen laten. Dus een vriendelijk verzoek om daar zelf alert op te zijn. Dankjewel. Veulen nummer 3 is aanwezig. Dit is veulen nummer 4, Stibbe. Veulen met veel rasuitstraling, edel hoofd, ook voldoende verticaal in de hals. Met een voldoende gesloten bovenlijn. Kan in de hoofd-halsaansluiting iets lichter. Veulen met een voldoende bouw, ook met een rechtkruis. Heel correct en droog beenwerk. In de stap laat dit veulen voldoende activiteit zien, maar is in de pas toch wel iets kort en gehaast. In draf moet dit veulen iets meer oprichting tonen, heeft wel een voldoende achterbeengebruik. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie.
De uitslag van veulen nummer 8. Een veulen die iets meer ontwikkeld kan zijn, ook iets meer voorbeenlengte kan tonen. Wel een veulen met voldoende ras, ook voldoende lange hals. In de bovenlijn zien we hem liever iets geslotener, wel een kruis met voldoende lengte. Veulen beschikt over droog beenwerk. Is recht in het achterbeen. Dit is een veulen die zich in de beweging wel opwaardeert. Heeft een vlotte, takmatige stap. Zou daarbij iets meer buiging in het achterbeen kunnen laten zien. Veulen draaft met een goede houding, ook voldoende achterbeengebruik en een goede souplesse. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 9. Nummer 9 is nog een heel jong veulen. Een veulen wat toch iets meer ras kan tonen. Wel voldoende edel is in zijn hoofd. Heeft ook voldoende lengte in de hals. Een veulen met een mooi lang schuingesteld schouder. In de bovenlijn moet dit veulen duidelijk meer gesloten zijn. Dus meer aangesloten in met name het lendengedeelte. Het beenwerk is droog, maar hij is erg gehoekt in het achterbeen. Is wel lang gekoot. In stap laat hij een stap zien met een voldoende takt, maar moet daarbij toch een langere pas en een krachtiger pas laten zien. Dit veulen draaft wel met voldoende houding, maar moet ook in het draven meer takt en kracht laten zien. En het achterbeen ook meer onder de massa plaatsen. Dit veulen krijgt vandaag een 3e premie. De uitslag van nummer 7, een hele hoogbenige luxe veulen met een goede rasuitstraling. Ook een
een mooie voorbeenlengte. Veulen heeft een lange hals, ook is voldoende in de bovenlijn. Heeft ook een lang kruis wat wel toch iets hellend is. Het beenwerk is fijn en droog, ook verder correct gesteld. In de stap laat hij voldoende tact zien, ook voldoende buiging, maar er is toch nog iets gehaast in de stap. In de draf laat hij een hele mooie houding zien met een goed achterbeengebruik. Zet daarbij ook het voorbeen ruim weg. Toont ook een goede balans en kan ook enkele passen verruimen en schakelen. Dit veulen krijgt vandaag een eerste premie. Nummer 6, Remco. Een voldoende lang veulen, ook met voldoende rasuitstraling, edel hoofd, ook een lange hals. De bovenlijn is voldoende. In het beenwerk
Is hij voldoende droog, heeft wel een iets gehoekt achterbeen. De stap is taktmatig met voldoende ruimte, ook met een voldoende buiging in het achterbeen. In draf laat dit veulen een goed achterbeengebruik zien, ook met voldoende souplesse in het lijf. Zou iets meer opwaarts kunnen lopen, maar heeft 2 netjes bewegingen laten zien. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie.
De uitslag van nummer 5. Een hele langgelijnd horizontaal gebouwd veulen met een mooie verticale hals. Ook een edel hoofd. Is goed aangesloten op de bovenlijn. Heeft ook een lang kruis. In het beenwerk is hij heel fijn, ook droog. Is wel iets stijl gecoat in het voorbeen. In stappen is dit veulen erg kort. Zou ook takmatiger door moeten stappen met een krachtiger en meer achterbeen en meer buiging in het achterbeen. In draf maakt dit veulen wel houding, maar zou ook in draf meer moeten doortreden in het achterbeen. En vanwege het goede ras en de goede bouw krijgt dit veulen vandaag een tweede premie. De uitslag van nummer 13, het eerste merrieveulen. Een merrie met, of een veulen met voldoende ras, ook een lange hals. Ik zou in zijn hoofduitdrukking iets edeler kunnen. Een veulen met voldoende voorbeenlengte met een hele goede gesloten bovenlijn.
ook met een lang kruis. Het beenwerk is droog, is in het achterbeen iets koelhakkig. In stap laat het veulen wel een voldoende ruimte zien, maar zou iets actiever in het achterbeen kunnen doortreden. Hetzelfde zien we eigenlijk ook terugkomen in de draf. Het veulen draaft wel met voldoende ruimte, maar zou iets meer buiging in het achterbeen kunnen tonen. Ook het achterbeen iets sneller onder de massa zetten, waardoor het veulen iets meer opwaarts gaat draven. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 12. Een sterk gebouwd veulen die in zijn rasuitstraling toch edeler kan. Hij mist wat lengte in de hals. De hals is ook vrij horizontaal. Veulen heeft een hele sterke bovenlijn, met name op het lendengedeelte. Het kruis is voldoende qua lengte. In het beenwerk is hij koelhakkig in het achterbeen. Is voldoende droog. Dit veulen laat zowel in stap als in draf te weinig tact zien. Is in stap ook erg Frans in zijn bewegingsafloop. En vanwege het missen van de tact in zowel stap als in draf kunnen we helaas dit veulen vandaag niet primeren.
De uitslag van nummer 16. Een hele luxe veulen met veel rasuitstraling en een edel hoofd. Ook een verticale, goed gevormde hals. Heeft een voldoende gesloten bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis, waarbij het kruis wel iets hellend is. Veulen heeft heel fijn en tere beenwerk. Is iets rechtgesteld in het achterbeen. In stap is dit veulen stapt erg gehaast, maakt daarbij de pas niet af, is ook niet altijd taktmatig in de stap. Op de draf draaft het veulen op voorhand ook met een hoog ritme, moet meer achterbeengebruik laten zien. En vanwege de beperktheid in de stap en de draf krijgt dit veulen een derde premie. Nummer 10, een hele royale ontwikkeld veulen met een goede rasuitstraling. Hij is wel iets lang in zijn hoofd, heeft een goede verticale hals, maar mist iets neklengte. Het veulen is in zijn bouw iets gerekt, maar heeft een mooi lang kruis.
Het beenwerk is voldoende droog. Ook lang gekoot, maar veulen heeft wel een recht achterbeen. In de stap zou die meer lengte in de pas kunnen tonen en ook meer buiging in het achterbeen. Is wel taktmatig in de stap. In draf draaft hij wel met een goede houding. Ook wel met voldoende lichaamsgebruik, maar zou ook in de draf iets actiever het achterbeen kunnen buigen. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Nummer 14. Een veulen die we liever iets langgelijnder willen zien, die iets beknopt aandoet. Ook een veulen wat toch iets langer in het voorbeen mag zijn.
Wel met een verticaal gestelde hals. Ook een veulen met een goede bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook verder correct gesteld. In stap moet dit veulen toch meer een doortredende stap laten zien met een toch meer buiging in het achterbeen. In draf laat dit veulen wel de buiging in het achterbeen zien. Mist nog wel wat de oprichting in draf, maar draaft daarbij wel met voldoende souplesse. Maar vanwege de beknoptheid in de bouw en de korte stap krijgt dit veulen vandaag een 3e premie. De uitslag van nummer 15, een hele luxe veulen met heel veel rasuitstraling. Ook een veulen met veel front. Kijkt de 4e wereld in, heeft een edel hoofd. Is hoogbenig gebouwd, is wel iets gerekt. Heeft een voldoende bovenlijn met ook een lang kruis. Hij is heel fijn en droog in het beenwerk. Correct gesteld in het achterbeen.
In stap is hij voldoende ruim en actief. In draf waardeert dit veulen zich weer heel erg op. Maakt in draf veel houding, laat een goed zweefmoment zien. Ook draaft ook met veel balans en een goede buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een eerste premie. De uitslag van nummer 19 is nog een erg jong veulen. Moet nog wat uitgroeien. Wel een veulen met voldoende rasuitstraling. Heeft een verticale hals, wel een iets zware hals. Zou ook in zijn hoofd-halsaansluiting iets lichter kunnen. Een veulen met voldoende voorbeenlengte. Ook een voldoende gesloten bovenlijn. In het beenwerk laat hij een goede kwaliteit zien. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. Veulen heeft een takmatige stap met ook voldoende actief aantredend achterbeen. In draf maakt dit veulen wel een voldoende houding. Ook met voldoende buiging in het achterbeen. Zou iets actiever door kunnen treden in het achterbeen. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 18, een veulen met heel veel rasuitstraling, een luxe type veulen met veel front, ook een goede voorbeenlengte. Zou iets edeler in het hoofd kunnen. In de bovenlijn zien we hem liever iets gesloten. Het kruis heeft voldoende lengte, maar is toch iets hellend. Beenwerk is droog en van goede kwaliteit. Is iets gehoekt in het achterbeen en iets week gekoot ook in het achterbeen. In de stap laat hij een voldoende tact zien. Hij stapt ook met voldoende ruime pas. In draf heeft hij een goede houding. Zou het achterbeen toch iets directer onder de massa kunnen brengen. Maar vanwege het goede rastype en de goede stap krijgt dit veulen een tweede premie.
Uitslag van nummer 17. Een hele luxe, hoogbenige veulen met veel rasuitstraling. Heeft een verticale hals. Ze heeft een goede schuingestelde schouder. Zou in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte, wel iets sterker kunnen. Het beenwerk is heel fijn. Ook lang gekoot. Is iets gehoekt in het achterbeen. In de stap is hij vrij kort in de pas. Zou een ruimere pas ook moeten laten zien met meer buiging en meer tact. In draf maakt dit veulen een goede houding, maar loopt in een iets te hoog ritme, waardoor hij toch iets de passen niet afmaakt. Zou zowel in stap als in draf toch nog iets aan kracht moeten winnen ook. Dit veulen krijgt een tweede premie. De laatste merriekeulen in de ring. Meteen hierna zal ook een enkele merrie van de categorie gekeurd worden. Ondertussen kunnen dan de 3-jarige merries meteen aansluiten voor 4-jarige merries gelezen worden. Daarna zullen ook meteen doorgaan naar de vooropstelling. De uitslag van het laatste merrieveulen, nummer 11. Een royale, langgelijnd, hoogbenig veulen met veel rasuitstraling, ook veel halslengte. Met een goede verticale hals, is voldoende gesloten in de bovenlijn. Heeft ook voldoende lengte in het kruis. Is droog in het beenwerk, wel iets nauw achter. In de draf laat hij voldoende ruimte zien, ook met een voldoende buiging in het achterbeen.
Maar in stappen moet dit veulen toch meer tact laten zien, ook meer doorstappen in het achterbeen. Dit veulen krijgt vanwege zijn goede bouw en ras een tweede premie. Voor een hogere primering zou hij toch meer tact in de stap moeten laten zien. De uitslag van nummer 20, een enter. Een enter wat in zijn totaliteit toch wat langer gelijnd mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag tonen, dus iets opwaartser gebouwd mag zijn. Heeft een voldoende rasuitstraling met een voldoende edel hoofd. Is in zijn hoofd-halsaansluiting wel iets zwaar, mist ook iets nek. Hals is voldoende verticaal, maar zou iets meer lengte mogen hebben. In de bovenlijn zien we hem graag iets geslotener. Het is wel een enter met een voldoende lang kruis. Ook droog in het beenwerk en ook correct gesteld in het achterbeen.
In de stap laat hij wel een voldoende ruimte in de pas zien, maar moet iets meer buigen in het achterbeen, ook iets krachtiger doorstappen. Is in zijn bewegingsafloop voor iets Frans. In de draf moet deze merrie toch meer oprichting laten zien. Heeft wel voldoende ruimte in de pas, maar zou ook hier in de draf het achterbeen meer moeten buigen en krachtiger onder de massa moeten zetten. Dit enter krijgt vandaag een derde premie. Na zijn ongeluk is hij ook afgegleden. Voor zijn ongeluk, dit heb hij pas nog gemaakt, maar goed, hij kan wel zo gebruiken. 21 mag je buigen. Alles maken. Nou, maar dit stond daar wel weer bij hem af, dus daar ben ik ook wel wat over. Maar een beetje klein door. Zo vast nou, man. Hij is ook afgegleden naar zijn ongeluk. 21 jaar geleden. Maar weet je dat hij nou ook? Ja, daardoor is het. Toen heeft hij een bedrijf in geval gehad. En is het ijzer in de vlees gekomen. En daardoor is het van toen is hij met prik Stil houden en erbij gaan staan. de beste stuurlijf van de rol, hè? Ja. Kom maar, ik ben zelf al vast. Worden jullie gevraagd om ook paarden van een ander voor te brengen? Dan geven ze een belletje of zo van de week. Opdrama 3 jaar. Staan. Als je hem niet kan houden, wil jij hem dan overpakken? Zit in jullie genen volgens mij. Ik zal het toch tegen mij zeggen, als je het even tenminste kan doen. Ik vind het zo grappig. Echt zo de paarden.
hij vindt het wel leuk. Anders had hij hier echt niet ingestoken. Hij zegt, die had maar een stroomdraadje gedaan voor die bak. Goed maar Jan. Kijk. Zet je daar ook nog wel eens in de bak? Nee, ik ga soms vroeg doen op de ravij van de winter natuurlijk. Volgende week wordt het jaar gegaan, gaat de grond eruit. Er zit nu nog gewoon aarde in, van grond. Oh, ik heb niet opgelet. Zo, en op de grond. Dan gooi je dat gewoon. Toevallig kennis van de jongen die op de tuin ophogen, dus dan gaan, dat ziet er wel mooi uit. Ja, gaat dan. En wat doe je daar gewoon zo? Speciaal zand. In ieder geval niet dat zo verdicht. Hier zit nou wel even het water. Oh, toch al. Ja, het was natuurlijk vorige week een keer, het is niet normaal. De uitslag van nummer 21. En een merrie die wat vroeg rijp is, iets zwaar in het type staat. Waar we ook graag zien dat hij iets opwaartser gebouwd is. Met meer lengte ook in het voorbeen. Heeft een voldoende lengte in de hals, goede schouder. Zou in de rug wat sterker kunnen. Voldoende lengte in het kruis. Heeft een correct gesteld achterbeen met ook voldoende kwaliteit in het beenwerk. Royale hoeven. In de stap, merrie stapt met veel ruimte, zou iets meer buiging in de sprong kunnen tonen. In de voorbeen is hij qua afloop van het voorbeen iets toontredend. In de draf mist deze merrie op dit moment de oprichting en ook de tact. Dus we gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie. Moet je echt nadenken, maar een liedje joh. Zo veranderd worden. Is er een vries, het mag toch zo lijken. Dat heb ik het nog vaak. Willen ze hier ook allemaal van die luxe donders. Ja, het is ook een beetje de type, hè. Die zijn toch wel Ja, wat barok. duur, hè? Ja, nou. Je hebt de rijtypes in Friese en de baroktype, de karrettypes. Die is ook heel zwaar, die andere. Ze hebben allemaal bijnamen. Deze is mooi, hè, die auto. Die naam komt er Ja, door. dat vind ik de mooiste van de twee. Maar Dit die, is die prijs is hij God komt nog dan. iets Klein handje. Ik zeg het tegen je. Wel luxe. De stap schiet er weer goed op. Maar dan zie je kijk hoe die stap, dan zitten ze weer naar de hoek. Ja. Nee, stappen deed toch goed? Nee, nou. Dan had hij nog Heb je de zo'n ene beetje lamp meer uit sprong. Oh ja, oké, makkelijk. Ja, hoe kan wel als je goed stapt? Zeg, je hebt dan zo Kun je makkelijk. daar geen opmerking over maken? Grootje, het is gewoon een ding. Die van thuis, die Je moet gaat ik dit allemaal aanraden. meemaken, ja. Dat is een jongetje weer. Nee, doe ik echt niet. Ja, maar thuis. Die wordt iets. Die vlokken van het is. Vind je dat door op Stefan? Toen hadden we daar een potje. Want dat zou Toen hadden we net met daarvoor nog een die begraafd. stam geregeld zijn. Dat noem ik de Lucas. Daar wordt toch nog een stand begraafd. Nou ja, geen zo zwaar. Maar toen hadden we niet. Kun je wel bang? Kun je heel veel bang zijn toch? Hoor, die pak ik er zo. Tegen een schip. Deze zie je wel. Ja, Bram ook nou een beetje gaan oefenen en lopen. De stamslag nog niet echt goed hoor. Zullen we het achterbeen van Lady erachterop zetten? Van de week, hè? Niet normaal in de bak, hè? Hij kan achterover denken ik nog van hier tot hier smilen hoor. Was net voor de weg. Goh, jezus. Ja, hij zei al dat hij ging groen hè. Ik
zeg nou tegen, we doen eerst wel even trekken. Ja. Tegen niet, maak het eerst af, tegen die tijd dat het zover is, ga ik wel even kijken. Toen deed ze het goed hoor, maar de eerste paar rondjes wou ik niet zien. Dus, dat was de eerste keer. Ik denk, Ja. dat hoef ik allemaal niet te zien. Maar toen deed ze de schoenen uit en de ringen ervoor aan de lange lijn in de buitenbaak. Mommelu, hé. Toen zegt hij tegen Steven, pak jij eens even over, kan ik ook even op afstand kijken. Dan ging hij nog op die blauwe regenton, zo, zijn waterton, zo. Gaf ze niks om, hè, om die ton. Nee, maar jongen, ik heb ze er doorheen denk ik. Voor de kaart is nog iets dispapuur en de vorige keer. Komt familie aan mij. Ja, klim ik eruit denk ik. Ik heb ook nog een kennen. Niet ja. En die hele auto niet. Nee, die familie komt uit het Zeeland. Oh, Klim daar niet uit. Ken je een vrachtwagen dan? Nee, ik heb gezegd een blauwe vrachtwagen. Dat is wel fijn. Gewoon van alles in de ik wou zeggen, ik ken die hele auto niet. Dat is een nicht van mijn moeder. Dus ik zoiets, daar ging al altijd naartoe. En nou, Ja, maar toen twee moest vrienden, maar dat is een donkere hoek. Ook rookworstencontainer. Dus Maar dan heb ik een paar weten waar je bent. ja, die komt dan. Dat is nou familie wat 22 mag zometeen even terugkomen voor primering. Ja, ik zag inderdaad met Espen meer denken. Ja. Het kwam omdat jij even... Ja. Zo dik. Hoe lang is het lang geweest? Nee, dat is wel mooi. Proberen buiten andersom. Ja, oké. Nou, dan gaan we een mooie streek op. Leuk. Ja, die moet ook ja, maar kou geworden dan die kleur van jou. Nou, heel erg. Ja, nou dat vinden wij het mooi. Dat is de voorkamer. Nummer 23 mag zometeen ook even terugkomen in de groep.
gaat tussen de hoeken Ja, gaan. dat heb ik in de gaten. Totdat het een keer weggaat. Ja. Zo liedjes zie je wel weer een keer erin halen. Ja. Ja, maakt ook. Ja. Is het contract te tekenen? Is hij op zijn werk? Wat betreft Dat was de baan, hè? ja. Ja, 1 maand. Ja, papieren zeg. Ja, maar het is geen jaarcontract. Zei je van alles, je had het tijd. Nee, neem wel in. Ja. Dat is gauw bekeken. Nou, een paar weken moest hij al komen. Nou, voor mij zit hij in de volgende groep. Nee. Nee, maar dit is een andere groep weer, hè. Dit is nog een groep andere leeftijdsvaren en dan pakt hij... Ja, er zitten maar 2 spelers. Nee, hij kan op boven blijven, denk ik. Ja. Ik sta er hier veranderen. Oh, zo. Ja. Ja, ja. De uitslag van nummer 24. Een hele grote, ramige, langgelijnde merrie die in het middenstuk toch iets gerekt is. Ook iets vroeg rijp aandoet. Merrie met een voldoende rasuitstraling die toch iets edeler in zijn hoofd kan. Wel een hele lange hals heeft, maar een horizontale hals. Licht in de hoofd-halsaansluiting. In de bovenlijn is hij voldoende. Kruislengte is ook voldoende, is wel hellend. In het beenwerk zouden we toch iets meer kwaliteit willen zien, met name ook in de spronggewrichten. Is week gecoat voor, heeft wel royale hoeven. In stap maakt hij voldoende ruimte, maar is soms iets ongelijk in de pas. Is ook iets toontredend in de afloop van het voorbeen. In draf mist deze merrie de oprichting. Heeft wel veel buiging in het spronggewricht, maar moet het achterbeen directer onder de massa zetten en draaft ook met een iets hoger ritme. Vandaag nemen we deze merrie op in het stamboek zonder premie.
De uitslag van nummer 25. Een merrie die iets de jeugduitstraling mist. Wel een merrie met veel fronten, een goede verticale hals. Heeft dus, is ook voldoende edel in het hoofd, heeft wel een iets lang hoofd. In de bouw zouden deze merrie toch graag iets opwaartser gebouwd willen zien. Is in de bovenlijn voldoende aangesloten, zou iets meer lengte in het kruisen kunnen tonen. In het beenwerk zou die met name in de linker sprong meer kwaliteit moeten tonen. Is voor iets onderstandig en in het achterbeen iets gehoekt. In stap stapt hij wel met voldoende ruimte, maar mist daarin toch zo nu en dan de tact. Hij is correct in zijn bewegingsafloop voor in de stap. In de draf moet deze merrie toch meer oprichting en meer lichaamsgebruik laten zien. Draaft ook met een iets hoger ritme. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Deze rubriek. We zouden graag 2 merries terug willen zien in de volgende volgorde. Op kop nummer 23 en als tweede nummer 22. Stellen op de middellijn, denk ik. Het mag zo ook, kan het publiek het zien zo op deze manier? We beginnen de toelichting met nummer 22. Dat is de merrie die als tweede geplaatst staat in deze rubriek. Een merrie met voldoende jeugd, ook met een goed rastype. Heeft voldoende lengte in het voorbeen. Ook een merrie met een edel hoofd, veel behang. Een lichte hoofd-halsaansluiting. Heeft een voldoende lengte in de hals, ook een correcte bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruisen kunnen tonen. Het beenwerk heeft royale hoeven, is van goede kwaliteit. Is iets gehoekt in het achterbeen. In stap laat deze merrie een stap zien met een voldoende tact, ook met een ruime pas. Zou daarbij iets meer buiging in de sprong kunnen tonen. De bewegingsafloop is linksvoor iets Frans. In draf zien we graag dat deze merrie toch met iets meer iets meer oprichting draaft. Heeft wel voldoende ruimte in de pas, maar zou iets krachtiger in het achterbeen door kunnen treden. Vandaag nemen we deze merrie op in het stamboek met een derde premie. Dan komen we bij het koppaard, nummer 23. Ook een merrie met
met nog een voldoende jeugduitstraling, ook voldoende ras. Heeft een lange hals, maar wel een horizontale hals. Heeft een vrij lichte halsaansluiting, is in de bovenlijn gesloten en sterk. Is wel iets hellend ook in het kruis. Merrie heeft droge beenwerk met hele royale hoeven. In stap laat deze merrie heel veel ruimte zien met een goede takt en ook een goede buiging in het achterbeen. In draf is een ruime draf met een goede buiging in het achterbeen. Loopt daarbij nog wel iets in een hoog ritme. Maar vanwege de goede stap en het goede beenwerk wordt deze merrie vandaag stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
De uitslag van nummer 26. Een 4-jarige merrie die voor zijn leeftijd toch iets vroeg rijp aandoet. Vrij massale merrie met wel voldoende rasuitstraling, ook voldoende behang. Zou iets edeler in zijn hoofd kunnen. In de bovenlijn zien we graag dat de rug iets geslotener zou zijn. We zien ook graag een kruis wat minder hellend is. In het beenwerk is hij voldoende droog, wel gehoekt in het achterbeen. In stap mist deze merrie toch zo nu en dan de tact, mist ook het lichaamsgebruik in de stap, is wel correct in zijn bewegingsafloop voor. In draf zouden we graag zien dat de merrie met meer oprichting loopt, ook het achterbeen toch meer buigt en onder de massa zet. Op dit moment mist de merrie daarbij de kracht. Dus deze merrie wordt vandaag is al opgenomen in het stamboek, maar wordt vandaag niet geprimeerd. Voor een premie zou deze merrie toch in stap en draf meer kracht moeten tonen.
De uitslag van nummer 27, 4-jarige merrie. Een hele luxe merrie met veel rasuitstraling. Heeft een edel hoofd, heel veel lengte in de hals. Is voldoende gesloten over de bovenlijn, is wel iets strak op ellende. Merrie heeft een vrij hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Er staat voldoende hoeven, wel iets laag op de versenen. In de stap is deze merrie ruim met ook voldoende activiteit. Is in de bewegingsafloop in het voorbeen iets toontredend. In draf willen we graag zien dat deze merrie toch meer opwaarts draaft. Ook iets meer, toch meer lichaamsgebruik en ruggebruik toont in de draf. Merrie draaft met een iets hoger ritme. Deze merrie wordt vandaag geprimeerd met een 3e premie. De 28 mag zometeen even terugkomen in de groep.
willen we nummer 28 vragen om ook in de ring te komen en op de koppositie te gaan lopen. En 29 graag aansluiten. Deze volgorde op te stellen. We beginnen met de bespreking van de merrie die op de tweede plek is geplaatst, nummer 29. Een merrie met een goede rasuitstraling die misschien iets meer jeugd kan tonen. Ook iets meer lengte in het voorbeen kan hebben. Merrie met een goede halsvorm, ook een goede schouder, ook een gesloten in de bovenlijn met veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap heeft hij op de goede momenten ruim voldoende paslengte, maar is zo nu en dan niet helemaal taktmatig. Ook in de bewegingsafloop voor is hij iets Frans. De draf is voldoende ruim, ook met een goede buiging in het achterbeen. Zou iets meer oprichting in de draf kunnen tonen. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. Daarvoor zou toch de stap meer tact moeten laten zien en zou die iets opwaartser in de draf moeten lopen. We komen bij nummer 28, een hele grote ramige jeugdige merrie met een hele luxe opdruk, is wel iets gerekt. Heeft heel veel lengte in de hals. Een lichte hoofd-halsaansluiting, een merrie met een goede gesloten bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Merrie die ook horizontaal gebouwd is met een goede voorbeenlengte. Het beenwerk is droog, ook van goede kwaliteit. In de stap laat deze merrie heel veel tact zien, is ruim en actief. Gebruikt in de stap ook de bovenlijn. In draf heeft deze merrie wel een goed achterbeengebruik, ook een hele ruime pas. Voldoende opwaarts. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Eigenaar gefeliciteerd.
Uitslag van nummer 30, een 11-jarige stermerrie. Merrie met voldoende ras. Zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Heeft wel een verticale hals die misschien toch iets de lengte mist. Merrie met een hele sterke bovenlijn, ook nog voor zijn leeftijd. Ook breed in de lendenen. Zou in het kruis toch iets meer lengte kunnen hebben. De kwaliteit van het beenwerk is goed. Ook royale hoeven. Is verder correct gesteld ook in het beenwerk. In stap laat deze merrie wel voldoende activiteit zien, maar zou een wat langere pas kunnen maken. Merrie is in de bewegingsafloop voor correct. In draf is hij voldoende ruim, ook met voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets opwaartser kunnen lopen. Merrie loopt ook net iets in een te hoge ritme. Deze merrie krijgt geen uitnodiging voor de centrale keuring. Ga je maar zo om, dan staat het veel mooi in. Pas al waarvoeren, dames nummer 7, zoon van Mathies. Moeder is een pultrik. Merle normaal, stand, sterk, sport, dubbel A. Gefokt in een eigen woning voor mevrouw Hendricks van Waarderij uit Zuiden. Patser houdt vanochtend als enige een eerste training. Pas gaat nog één mooiste draven. Eerst wat stappen of meteen eraan? Ja, doe maar tot de hoek stappen en dan ga je maar in draaien. Oké, het zal u denk ik niet verbazen dat het beste hengstveulen van vandaag dan nummer 7 is. Een hele luxe, hoogbenige hengstveulen met veel lengte in het voorbeen. Ook goed in het front met een voldoende gesloten bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Het veulen heeft heel fijn en droog beenwerk. Is verder ook correct gesteld. Stapt met een goede takt en een goed achterbeengebruik. In draf liet dit veulen zich nu ook heel goed zien met een hele mooie houding. Met een goed achterbeengebruik. Draaft ook met veel balans. Heeft ook geen tempo nodig om goed tot dragen te komen. Dus een hele goede taktmatige en balans of een draf met een goed zweefmoment. Dus een hele mooie eerste premie hengstveulen. Eigenaar gefeliciteerd met dit resultaat. Komt de eigenaar nog bij?
Komt de eigenaar ook nog even in de ring voor een fotomomentje. Kampioensmerrieveulen is nummer 15. Een hele luxe en statige veulen met veel front, ook een edel hoofd, mooie lange hals. Is voldoende gesloten over de bovenlijn. Heeft veel kwaliteit in het beenwerk. Is droog, is lang gekoot, ook correct gesteld in het achterbeen. In de stap is hij voldoende ruim en ook met een goede buiging. In draf maakt dit veulen heel veel houding. Laat een goed zweefmoment zien, ook met een draaft, ook met veel balans. Een heel mooi kampioensveulen.
Dit veulen is tevens volgens mij jeugdkampioen van deze vakdag. Dus ze krijgt 2 linten opgehangen. Eigenaren gefeliciteerd met dit mooie resultaat. Even een klein rondje stappen en dan even draven. Opstellen. De kampioen van de 3 jaar en oudere merries is nummer 28 geworden. Isa DP van de Zwarte Pronker. Een hele grootramige, jeugdige en luxe merrie. Met een hele lange hals, lichte hoofd-halsaansluiting. Is in de bovenlijn goed. Heeft een hele mooie voorbeenlengte. Is in het beenwerk droog en kwalitatief goed.
Mary die stapt heel ruim en actief. Ook iedere keer takmatig met een goed bovenlijngebruik. In de draf laat hij veel ruimte zien met een goede buiging in het achterbeen. Dus een verdiende eerste premie, Mary. En een verdiend kampioenschap. Gefeliciteerd. Bloemen hebben we ook nog. Bloemen. Oh. Nee, dat is niet. Die hebben niet. Dat is reserve van die. Ja, merci. Ja, we moeten nog, we zijn nog uit. Dus ik ken nog een... wat vervelend zeker. Maar die foto vind ik niks. Veulen erbij of nooit? Nou, ik ga er maar mee.
staat hele week nog gewoon kans voor altijd lang in de stad. Volgende in de eindplan van Peter Annelies, de burgemeester. Nog ook het furniture weer terug, deze nog weer terug in de baan. En dan ook ze opgesteld worden en dan geeft het woord aan de jury voor voorzitter Tom Terpstra om de beslissing te nemen. Kampioenschap van deze vakdag gaat tussen nummer 15 en nummer 28. Beide hele luxe, moderne paarden die ja, qua bouw en rasuitstraling niet heel veel verschillen. De merrie die stapt wat beter en het veulen heeft iets meer swing in de draf. De merrie is iets correcter en sterker gebouwd, dus we gaan als reservekampioen het veulen aanwijzen en als kampioen nummer 28 de merrie. Eigenaar van harte gefeliciteerd. Nou, maar zie. Oh ja. Marie kreeg ook nog eens een keer mee thuis te rijden. Ja, inderdaad. Maar dan kunnen we echt een paar jaar nog een keer doen. Rustig nog, hij wil. Dank u. Nou, is dat klaar. Dank je mee, hoor. Dit ga je niet vaak meer meemaken, want die alle kanten niet snappen. Nee, hoeft ook niet, hè? Nee, dat is ook. Oh, Denise? Cheers! Oh ja, maar met die hoort ook een beetje bij. Oh ja. Peter en Denise, ik wil ook namens het hoofdjury jullie hartelijk feliciteren met de kampioen en de reservekampioen. Een gigantische prestatie op de eerste voordag van 2021. Ik wil de organisatie van dit evenement bedanken voor hun inzet en ook dat ze aangedurfd hebben om hier een echte voordag te organiseren. Het was allemaal een beetje bijwachting, wanneer kan het wel, wanneer kan het niet. Uiteindelijk is het goed geslaagd. Ik wil ook de jury naam dat bedanken, maar in ieder geval proficiat. Ja, en dat is daar, ik zie toch ook maken voor het laatste rondje. Want we willen natuurlijk met elkaar muziek die inderdaad Jan Stark met een hart gedaan. Iedereen die dit even heel snel mogelijk gemaakt heeft, de eigenaar van het terrein, de organisatie, de bestuursleden, de Zeeuwsdag van het paard, onze Jo, die zij de druk gemaakt heeft. Ook ze hebben daar nog handjes nodig om de banen in de terug te brengen door de school te staan. Natuurlijk hartstikke leuk dat de eerste fokdag, misschien wel klein, maar wat heel gezegd was, en we hebben elkaar weer gezien, misschien is dat ook het belangrijkste van deze dag, dat de jury
de fokkers en de toeschouwers weer even rond de baan zijn geweest en de beide kunnen gaan. En ik hoop dat dat zo blijft. En ik hoop dat jullie allemaal heel goed gaat. En dat we elkaar natuurlijk weer zien. Dadelijk 1 augustus in Schijndel, 1 en 2 augustus in Schijndel. Ze hebben druk met de organisatie bezig en het wordt zeker fantastisch. Zeker op zo'n prachtige baan als deze gaan we daar ook weer iets van. Ja, dit is missen. Voor de eerste keer missen. We geven het nooit meer, misschien voor de laatste keer. Maar we waren hier ontzettend welkom. En de 2 prachtige kampioenen. En natuurlijk Peter en Denise, bijzonder proficiat. En fantastisch fotoproducten. Ja? Oké, proficiat. Prachtige dag. De week voor deze dag. Deze weer bij Peter gestaan. Oh, nog een deken. Ja. Ready. Ja. Komt nog een deken. Nog een deken? Ook nog. Jongen. En met zo'n prachtig tekenen, dat is wel een keer heen, Peter. Maar misschien is het leukste dat jij een kampioenswordje doet. Ja, dat moet je nog. Dat lijkt me wel leuk, hè? Nou, leuk weet ik niet, maar... Ja, nou ja, dat lijkt wel. Doe het niet voor jezelf, maar doe het voor ons dan maar. Ja, ik zit er goed op. Hou de gang in en het maar. Ja, maar hoor. Even zuurstof mee. Ik bedank de jury ook. En fotograaf van zover. En terug naar Friesland. Goed terug weg. Dank u. Goedemiddag, als afsluiting van deze keuring willen wij de organisatie nog bedanken dat we hier aanwezig mochten zijn. We hebben een hele plezierige keuring gehad met eerst wat regen en later toch mooie keuringsweer. Ook de kwaliteit van de paarden was goed. 2 moderne paarden kampioen geworden. Dus we hebben een hele fijne keuring hier gehad. Ik wil mijn collega's Willem Sonnema en Wil Thijssen ook nog bedanken voor de prettige samenwerking. En hopelijk tot ziens op de volgende Fokdag.